Ja, goedemiddag allemaal. We staan hier bij de optocht in Kessel. Gezellig tussen de mensen. Optocht kan elk moment beginnen. 38 startnummers hebben zich aangemeld. We gaan zien wat voor toffe wagens er weer voorbij komen. En de eerste wagen staat alweer om de hoek. Dat is zoals altijd in Kessel de Jeugdraad. Er zijn dit jaar in Kessel 38 aanmeldingen. Dus we gaan zien wat voor prachtige wagens er allemaal voorbij komen. En dan komt de Jeugdraad al voorbij. Met natuurlijk onze nieuwe prins en prinses. Met natuurlijk Baila Baila, kan niet missen. Yo, yo. Ja, en ze komen natuurlijk voorbij met een toffe spreuk van het jaar. Hij staat ook op de wagen met uitzicht op de Maas. Geven zin en team vol gas. En ze laten zo aan nog zien wat voor groot feestje ze wel niet kunnen maken. Sian en Siem gaan helemaal los. Ik zie confetti voorbij komen. Er wordt flink gezwaaid met de scepter en dan ga je dadelijk confetti de lucht ingeknald worden. Woe! Hele dagen op stand. Aan het eind van de dag ben ik als wat en weer verbrand. Het weet dan op stad van die zomerse dingen. Overdag lekker brak, maar s'avonds gaan we springen. Kan ik vandaag nog wel herinneren wat ik gisteren heb gedaan. Met een witte blouse nog op het podium gestaan. Aan mijn pilsje even vast. Ja, daar komen ze voorbij. Ze zien flink aan springen. En het publiek duidt ook flink met ze mee. En wagen 2 komt er hoog om. Het is niet gans een wagen. Het is dit jaar een groep. Het is weer de Boerenbroeloft. Ze hebben een nieuw gezelschap dit jaar. Allemaal bekende mensen uit Kessel zitten in dit gezelschap. Met natuurlijk een prachtig paard voorop. Zo je een beetje afstand voor de muziek. Want ja, anders is het ook zielig voor dat biertje natuurlijk. Maar kijk wie prachtig dit er hier uitziet. Het Boerenbroedspaar van Kessel 2026. Kijk, de dansjes kennen ze ook goed. Ja, daar komt Stichting Boerenbroeden weer voorbij. Kijk, wat hebben ze een prachtige pakjes aan dit jaar. Niet normaal. De boerentrekkers zien vurig hey. En klep. Ja, en het hooit niet op met de boeren, want we hebben meerdere boeren in Kessel natuurlijk. Hartstikke boerendorp. Hier komen de duvelsboeren aan, allemaal met gepaste pakjes. Ik zie rode schmink, ik zie zwarte schmink, ik zie capes. Ik denk niet dat ze deze mensen boos wil maken. Maar ze hebben in ieder geval wel zin in een feestje. En volgens mij kennen ze heel goed het feestje bouwen, deze jongeren. Want wat vinden we van sloven, jongens? Kijk. En ze kunnen dansen. Ja, en selfies weer hier vast zat gemaakt bij de Duvelse boeren. En nu we toch aan het wachten zien, wat vind je ervan om bij de Duvelse boeren te zitten? Heel leuk! En vind je het ook leuk zo bovenop de wagen? Ja. En kind gaat mij zingen het liedje. Echte TikTok-hit, maar plaatsen is een 90's hit. Het is vastelovend. Vastelovend is lid. En we gaan dansen! Kijk, wat een talent. En ze werden natuurlijk begeleid door de grote duvels uit Kessel. Kan ook niet missen. Ja,
En dan gaan we weer door naar de volgende, de Silent Disco. Dus hier is het eigenlijk vrij stil. Hier komt niet veel muziek vanaf. Allemaal koptelefoons. Wem kent het concept van de Silent Disco niet? Mensen zitten normaliter wel altijd hun eigen liedje mee te zingen. Ik zie DJ Marij Low Noise en Mentale Theo. Woep woep. Kijk, het feestje gaat hier heel erg goed los. We kregen zelfs een playlist uitgedeeld, jongens. Dit is niet normaal. Dus we kunnen zelfs kiezen welk liedje we dadelijk willen huren. Ja. Het is wel goede muziek dit. Dit is echt... Kijk, dit is pas echt een feestje. En de trek Theo en Marij door de playlist. Nummer 1, nu even geen gezeur. Partybeukers, sorry voor de overlast, tollebolletjes, shut up and dance, walk the moon. Nou, hier stonden zoveel liedjes op, dat is niet normaal. Zo stil in mei, stil is het in ieder geval niet in Kessel. Ja, dat is nu gewoon even rustig, hè. Het is even stil met zo'n silent disco. Maar dat vinden we gaan niet erg, want er komt weer nog muziek om de hoek. Nu even een kleine groep, namelijk, we zien dat is daar de Bob. Dat kennen die Van Zelen voorop. Van Zelen natuurlijk een referentie naar het Prinsentrio van het jaar uit Kessel. Oké, ze gaan de bobsleeën. Ja, naar Jamaica. En gas. Ja, de bobslee moog ook wel met het kooien weer. Gisteravond lag er nog overal sneeuw. We hebben er heel aan gewerkt dat de sneeuw nu weg is. Maar de bobslee, dat blijft. En zoals ze goed zeggen, rood, bob, groen, doen. Kom veilig thuis jongens, ook met de vastelovend. Dan komt er nu een grote wagen aan. We make Eik great again. Poster van het Boerenbroedspel erbij. Nou, fantastisch. Ik zie een hutje op de wagen. Eigenlijk een soort van huifkar hebben ze zich erachter gemaakt. Welcome to the Wild West staat er ook op. En een vlag van CV de Eikaters. De saloon staat erop. Ze hebben volgens mij hartstikke veel zin in de gehad en ik mis zijn paard. Nee, heb ik de vreugde gezegd. Het paard komt zo om de hoek. Great camperplaats Kessel. Nou, ik heb genoeg kleur op weg in ieder geval. Dan kom ik Ze maken er in ieder geval een groot feestje van. Make Eik great again. Ja, peert in de heng. Peert met een tas van slagerij Rutte. Dat vind ik dan persoonlijk ook wel weer humor. It's great, zei Keystone. Maar ze hebben wel Kesselse nodig bij het gezelschap. Ja, maar ja, Kessel en Kesselijk, we doen geen dingen samen. Daar gaat het allemaal over. Vastelovend, samen vieren en eigenlijk nog gezelligheid met elkaar. De volgende komt alweer om de hoek. Ik huur bij deze live muziek. Dat is natuurlijk ook wel weer bijzonder in de optocht. We staan hier gewoon lekker te blazen en iedereen van live muziek te voorzien. De Butenmars Battle op bandje of live band. Nou, ze gaan er zo laten zien. Want wem kent de Butenmars niet? Door mij komen altijd alle prinsen en prinsessen komen erbij opgelopen. De Butenmars wordt dan gespeeld en de act die op het opmotreden komt naar voren gelopen. Nou, we gaan dadelijk weer zien bij nummer 10, Butenmars Battle, of we dit hier live huren op de band. Nummer 9 komt nog even snel voorbij, die komen er tussendoor. De vliegende kiep, ja, die is er ook weer bij. Gek op kiepen, een skelter, een ren, een echte vliegende kiep. Met Megalijn. Ja. En de Butenmars komt weer dichtbij. We gaan eens huren wie goed de live weer is. De bandjes zijn even bezig.
Maar het duurt niet lang voor we overgaan naar de echte oldschool live versie van het Boerenhofkapel, zie ik. Daar komen de vliegende kiepen aan. Ik zie een ren, ik zie een eier, ik zie een echte vliegende kiep. Kijk wat een jong talent hebben we dit jaar in de optocht in Kessel, fantastisch. En achteraan, ik zie zelf het gebruik kiep liggen, ik krijg er zelf bijna honger van. Ik zie heel veel tafels langs de weg, ook allemaal lekker kiepstukjes staan. Mensen zijn in grote getalen gekomen om te genieten van de optocht in Kessel. En de volgende komt nog weer binnen op de hoek. Jeugdprinses Daan de Eerste. Natuurlijk de rood uit Kesselijk. Met onze prins Nout en adjudanten Nout en Paul. Eigenaar gezelligheid. Ook weer een mooie link met Kessel. Niet tegen. Worst en kiers en nog meer bier. Het is mij nog de kop gestegen. Weet je wat? Ik blijf hier. Ik word niet gaan. Ik blijf hier lang. Ben zo weg. Oké. Nog hier in de hand. Het komt vanavond. Nog even de blokken. Ik vier gek. Ik ga snoep me schokken. Het ging van lief. En natuurlijk niet te vergeten de spreuk van prins Nout en Eerste en zijn adjudanten. In Eik en Kessel gewoon wij vol gaas. Deze vasteloven zien wij de baas. En niet te vergeten de spreuk van het jeugdduo. Vasteloven met ons, eind grote chaos. En ze doen het er goed. Wat een feestje bouwen ze op de wagen. En dan komt de volgende alweer. CV de Kevers, 14 november, rust en vrede. Hier valt geen eer aan te behoren. Natuurlijk een bewijzing naar onze fantastische prins dit jaar. Wat hebben we in Kessel toch altijd fantastische trio's. Vorig jaar was het ook weer een fantastisch trio voor Kessel. En dit jaar gaan we nog een keer hartstikke los met een nieuwe trio van familie Zelen, eer eraan. Ook met de spreuk CV de Kevers, wie de eer heeft, draagt de last. Hier staan allemaal prachtige pleetjes van de prins. Ik weet niet of de prins zelf al op de hoogte is van al deze pleetjes. Anders ga je er net verslagen natuurlijk hartstikke mooie trucs zien. Maar ja, met de vasteloven moeten we ook een beetje kunnen lachen met z'n allen. Allemaal prachtige beurtjes op. Eer waar het plaatsgeschieden is. Eer aan wie eer toekomt. En natuurlijk met een mooie ongerbox op de achterkant. Eerlijkheid duurt er langst. Weer hangen, een gevoelde wasboete. Dit trio heeft toch overal shit aan. Ja, prachtig. Wie verzinnen ze het? Ja, en we gaan terug naar een Einzelganger. Die hebben we nog niet veel gezien vandaag in Kessel. Maar ik kom toch echt om de hoek gelopen met een kinderwagen. Wat er in de kinderwagen zit, gaan we zien. Hier ligt een litte poet in. Nou, hoehoe. Dit durft. Maar het ziet er schattig uit, zo'n babytje. Alleen ja, dat gezicht is toch wel een beetje anders dan ze verwacht zoals ze iets hebben van een kind. En van Poetin, Rusland en Amerika gaan we weer terug naar Kessel, naar de Ranch Zelen Saloon. Ja, want we blijven toch niet in Amerika, maar in Kessel, hoewel ze dat aan deze wagen ook niet gans zullen zien. Want ja, saloon, dat is toch ook weer best gaan Amerikaans.
renstelen. Ze hebben allemaal matchende, hartstikke leuke pakjes aan. Met natuurlijk de donkey, de ezel, voorop. En zoals ze zelf zeggen, aaien op eigen risico. Dit trio is niet te stoppen. En ze deden zelfs stickers uit. En er is iemand gevangen met zijn peert. Oeh. In deze saloon moeten we maar goed oppassen dit jaar. Ik zie niet met zat lasso's gezwengeld weer. Dat doen ze knap. Ja, en dan gaan we alweer door naar nummer 16. Dit jaar is natuurlijk het vuurwerk in Nederland verboden geworden. Maar zij zeggen ervan, we knallen nog voor de laatste keer. En ze knallen zeker de vastelovend in. Ja, en dan komen er strikers tussendoor gerend. Ja, dat gebeurt altijd. Met de vastelovend, boete de vastelovend. Onze eigen Adam en Eva. Ja, en onze Thunder King en Queen. Met de sterrenflikkers, er gaat genoeg te lukken. Ja, en welke grappen is er niet verzinnen met vuurwerk? We hebben de knalerwten, de ratelmatten, de Romeinse kaarsen, de sterrenflikkers. Dat doe je niet op. En niet te vergeten, last but not least, de gillende keukenmeiden. Wat zien ze hier toch aan koken, die vrouwen? Maar ik tel toch gewoon 1, 2, 3, 4 thema's rondom het vuurwerk. En dan is het weer tijd voor de Kinger Boerenbroeloft. Daar hebben ze een prachtige kostuums allemaal aan. En ze zeggen zelf, als prins en prinsessen trekken wij door de stroten. Want wij gaan dit jaar KC Leef verlaten. En wat zien ze een prachtige prins en prinsessen. En iedereen is welkom om met te doen met de optocht in Gessel. Ook als het John niks ups. En daar hebben we weer een jong duo in de rolstoel. Wat ze hier gebeurt zien. En ze slaan weer de blanke mis.
En het volgende duo is een grap verwezen naar het trio uit Kesselijk. En eigenlijk hebben ze niks liever dan 3 kevers. En het Prinsen trio, ze woeien wel een eik. Maar we vieren natuurlijk altijd gezamenlijk een hartstikke groot feest. En over eikaters rappen we geen woord. We rollen rustig naar de poort. Oh, wat gaat er gebeuren? Ja, de confetti blijft maar komen. Er komen een beer, er komt een paard, een ezel. Kevers gezocht, zie ik. Ja, kevers gezocht. Nou, kijk. Dit is het Prinsentrio in Kesselijk. Ja. En dat zijn alle 3 kevers. Ja, eigenlijk kan dat niet, vind Dat ik. kan niet, hè. Dus ja, wij zijn op zoek voor toekomstige eikaters voor het Prinsentrio in Kesselijk. Maar ja, we moeten hier in Kessel op zoek naar kevertjes, want we hebben er niet genoeg. Dus die kunnen zich gewoon bij dicht komen aanmelden. Ze kunnen dus zich bij het niet komen aanmelden. Joh. Kijk, gehuur het. Oké, dit is echt live. Oh, dit is hartstikke top. Oké, nou, bij deze kunnen we aanmelden voor de eikaters. Voor het toekomstige Prinsentrio of misschien wel Prinsessentrio. Oh, top, gaan we die gehuurd? Nee, 3 maar 4 van Zelen. Als ze het rondje afmaakt, kan ik hem aflezen. Wordt het berengoed? Nou, het wordt sowieso berengoed. Kriezen de kevers op de achterste puurt. Nou, we zien het. De derde adjudant, daar liggen aan. Oeh, dat zijn uitspraken in de optocht. Ja, en dan zijn we aangekomen bij de kaakchirurg. Dus kan de kaakchirurg vertellen wie helder kan kaken? Wie helpt kan de kaakchirurg kaken? Voor kaken, kaakwater drinken. Kijk, kaakwater drinken, dat helpt. En dan komt er groot geschut binnen de heug om. Ja, New Kids Turbo komen in de hoek. Een hartstikke grote vrachtwagen deze keer. Een grote groep zowel in de wagen als erachter. En toeteren kennen ze zeker. Hardste, maar ook het gezelligste groepje van de Westland. Ja, ze zeggen zelf het hardste en het gezelligste wagen van Gans Kessel dit jaar. Dus dat ze er maar goed laten zijn op de wagen. Ze kunnen waarschijnlijk alsnog wel de helft drinken. Hey, tonight, dan moet je wel lachen, hè, jong. Anders kies je een sjoeske van mij. Dan lach ze zeker, weet ik zeker. Staan we dan toch in de wagen? Dus wat vind jij van de optocht? Wat vind jij van de optocht in Kessel? Ja, geweldig. Vermaak je ook een beetje? Ja, en dan gaan we snel door naar de volgende. Hey, Rosie! Ja, en de brokken werden al langzaam opgeruimd. Want al de rabage die je wilt achtergelaten en op toch in Kessel.
Er wordt al flink gebouwd. Het de klusgemeente trekt de koekoos. Dat doen ze goed, ze zijn flink aan het bouwen. Nummer 26 komt binnen om de hoek en er staat: de route van de optocht ligt open, we klinkeren hem dicht. Ze zien de straten allemaal goed gaan maken. Met de shirker, met de hamer. Flink aan het bouwen aan die weg in Kessel. Ja, en dan gaan ze weer. Dus ze hebben toch nog weer kapotte deilen van de weg gevangen. De Markenstraat, de Gelderstraat, de Mariastraat, allemaal niet compleet. Maar deze mannen lossen het op. Puikwerk leveren deze mannen. En terwijl er nog flink gebouwd wordt aan de wegen, cup nummer 27 inmiddels te hoog om. Rammelechang. Helemaal in het prachtige discothema. Komt deze mensen er vast lopen door. Met een gans ingestudeerde choreografie. Dat is niet niks, jongens. Een discodans. Natuurlijk in zilver en disco willen we niet missen als we die voor disco hebben. En dan gaan we dan weer door naar de volgende die in de hoek komt. Nummer 29, AZ Service Limburg. Werk in uitvoering, maar wel op eigen risico. Van VC niet te bang en VC altijd gaat. En ze zeggen zelf, met deze bouwers aanzet zien de straten in Noorder-Westloven weer gered. Ik denk dat deze groep goed samen kan gaan werken met die klinkerlekkers van die veur. Ze zeggen zelf ook nog, let op, overstekend wild. Dus de publiek op een grote route. Zelfs de betonmeulen komt te hoog om. Deze mensen nemen het heel serieus. Werk aan de winkel. Welkom in ons stampje, zeker nog meteen. De bom is in die vult. Goedemiddag PNM! En wat moet er allemaal aan die wegen opgelost weer, hé? Ja, genoeg. Zit ik godverdomme al 4 pointen in de steek. Ja, welke beter film, hè? Yay! En dan maar die eitjes. Hey, dat is gewoon opgevoed, ze doen allemaal mee. Kunnen we ook eens laten zien wie die eitjes om die gaan? Onze echte influencer hier zal. Ja. Ja, influencer en bouwers, ze kennen het allemaal. Ik heb gehuurd dat ze zelfs op OnlyFans deed. Dat hebben we niet gehuurd wat al gezegd werd. We gaan gewoon heel braaf door de nummer 30. Dit jaar een trio met een zedenkwartet. Wie kennen beter fietsen dan wet? Maar ik denk dat er fietsen moest worden en niet fietsen. Maar wellicht vergis ik me erin. Hey, de wagenbegeleiding, laat ook nog rond.
Dit is het einde van de bouwers. Dit is de laatste bouwer, dus ik was alles in de gaten gooien. Nou ja, ik heb de eindcontrole, ik moet het overzicht gooien. Dus ik zorg ze voor het werk wat die leveren ook gewoon op kwaliteit is. Nou, we hebben nog heel wat te doen bij de basisschool, want dan ligt nog alles open. Maar uiteindelijk komt dat goed. Uiteindelijk komt alles goed. Kijk, dat huren we geer. Ja, en door komt de wagen over het Zeelenkwartet. Geschilderd als mooie Grieken. Met Prins Kerken de eerste begint het meg te jeuken, dan zien we op zeuk. Of iets in de richting. Die ging iets te snel voorbij. Maar die Grieken zullen het vast en zeker koud hebben, want warm is het niet in Kessel. En door komen de kerttrekkers van Kessel weer voorbij. Nummer 31. Wij trekken dit jaar ook mee. Ik zie flinke touwen, dus die zien hun arm goed aan het trainen. Die krijgen het niet koud met het weer. Ik zie een flessentrekker, ik zie ballonnen, ik zie trekkers. Dat doen ze goed, deze mensen. Een soeptrekker zelfs, die is er ook bij dit jaar. Dit zien we terug de borrelboeren met wij trekken dit jaar ook mee. Ja, en de trekladder komt ook voorbij. En de flessentrekker. En de touwtrekkers zien ook van de partij dit jaar. Je krijgt in ieder geval niet koud, of wel? Ja, dat klinkt helemaal niet koud vandaag. Kijk, dat is ook belangrijk. De linietrekker, ja, die kan alweer achter die mensen aan die zo flink aan het bouwen zien aan de weg. Een leasetrekker, het kost wel binnen de gemeenteraadsverkiezingen zien. Gang stemmen jongens, mag ook eerst genieten van de vastelovend. De eerste druppels beginnen te vallen, maar dat hooit ons niet tegen. We zien binnen aan het einde van deze prachtige optocht gekomen. En er komen nog allemaal mooie wagengroepen voorbij. We hebben zelfs een geldtrekker dit jaar erbij. En de tietrekker, ook niet heel belangrijk. Maar vandaag hoeft er niet te veel tiet getrokken te worden, want er is het veel te koud voor. De regen is al begonnen. We hebben ook een kaartentrekker. We hebben heel veel trekkers dit jaar. En dan komt nummer 32, de Penguins. In Kessel altijd zaad en eigenlijk als trio paraat. Ja, en dan pakken ze natuurlijk een leuke knipoog naar het pak wat Baron Pils regelmatig aan heeft met hun optredens als ze weer een fantastisch liedje hebben gemaakt voor de vastelovend. Elk jaar is deze groep van de partij maken ze een fantastisch liedje en laten ze menig man lachen. Dan gaan we door naar nummer 33. We stelen de show. En dan doen ze in een mooie oranje pakjes, de handboeien bij de hand. Een echt James Bond thema met de vastelovend. Dit is een microfoon. Ze hebben het gevonden. En ze knippen het eraf. Ja, ja, ze hebben het te pakken. Hier, de paraplu's gewoon open, langs de kant. Maar de soldaten komen er inmiddels alweer aan. Met allemaal verschillende aanvallen. Ja, en daar komen de soldaten. Nummer 34 komt er nu langzaam aan. En nummer 34 zit deze dag weer een grote veldslag. En dat is altijd al met de vastelovend. Alles doet er een flinke veldslag. We zien een cyberaanval. We zien de kletsmajor. We zien alle cameo. Maar ook in dit weer gaan we in Kessel door op karakter.
En de kletsmajoren komen erbij. Over een paar minuten zien we de klets na de majoren. Maar dat mocht de pret niet drukken. De shoesmarcheerder komt er ook bij. En van cyberaanval van Fortnite nog frontlinie. Ja, als de dienstplicht weer ingevoerd, zullen deze mannen en vrouwen veurels gewoon vechten. Deze ochtend samen gans de raad vastelovend. En nu komen de soldaten aan. Ja. Adjudant Zelen, de shoesmarcheerders. Ze stonden weer paraat om de vastelovend te redden. En om alles gewoon in het grill te gooien. Ja, en de hospix zijn we ook voorbij komen, de medic en de Kuus Oetkapel. Ik ben de grens overgegaan, een overleden prins. Ja, dat is natuurlijk hartstikke jammer. Is er nog een hartslag? Is er nog te redden? Hij duidt het nog, kijk. Ja, dat Christas aan de frontlinie zit, hè. Dan zien mensen dat allemaal. En ik heb nummer 34 voorbij, we zien Bien op het einde. Ik ga met een stok in mijn geter. Ik heb in ieder geval flink regen gevangen, flink water komt erin met het weer. En nou, ik heb een stuk in mijn geter. Komen we weer aan bij de volgende. En dat zien de boerenvlegers. Oh, de vlegels, zie ik zelfs. Levensloop van eer. Ik zie een boerenvlegel hier, nog een boerenvlegel. Zat boerenvlegels, een Kessel vandaag. Ja, en de geters komen voorbij. Ze deilen gaat uit over de prins. Wat zien ze aan de deilen? Een hele mooie foto van de prins. Een prachtige foto van de prins. De levensloop. Want hij is begonnen als boerenvlegel, regelaar voetbalclub en beugelclub geworden, lintje van de koningin gekregen, uitgerepen tot kever van het jaar, opgeklommen tot trio en een onderschiering van de paus gekregen. Laatste stap burgemeester Peter Maas. Ik weet niet wie blij meneer Vostermans ervan weert, maar ja, we gaan het zien. Dat maakt ook niks goed. Nee, precies. Maar ik denk dat eer er wel op staat te wachten. Dus eer voor president. Ja. Ja. Zelfs de koningin is metgekomen. Lintje van de koningin, de regelaar, kever van het jaar, alles komt voorbij. Mupsen met vastelovend, altijd goeie zin. Waarom komt hij vanavond de stemming snel erin? Ja, en de stemming zit erin. Zelfs met de regen zit iedereen hier gewoon te wachten tot de optocht voorbij is. Niemand gaat hier naar huis. Paraplu's komen naar buiten. Iedereen blijft genieten van deze prachtige optocht in Kessel, zoals het huurt. Ik heb geen rijen om te stoppen, geen rijen om te gaan. Weet ze wel waarom? Ja, en dat laatste deel van de levensloop van eer komt langzaam voorbij. De rollator wordt gehold. Hij komt eraan, hij komt eraan.
Met een prachtige scepter erop. De oudste prins. En de laatste wagen. Hier hebben we ook de paus van eer. En dan gaan we door met nummer 37. Die van Zelen kent ze niet uitroeien. Zoals je ziet is de prins uit Kessel een groot onderdeel van deze optocht dit jaar. Met veel verwijzingen. Uitroeien zal ik wel bieden motten met dit weer dadelijk. Want het wordt nog een late bende in Kessel. Maar dat hoor je dus allemaal niet tegen. Er wordt flink geroeid. Geroeid en gefietst, de badeentjes, roeien met de streamen. Koning de Riek met de prins in de familie. En dan zien we langzaam alweer aangekomen bij de allerlaatste wagen van vandaag bij de optocht in Kessel. Het was me genoeg om samen door de recht te lopen. Natuurlijk de Prinsenwagen. Hey Diana. Olé! In de circuswagen stonden ze. Kijk, en dan zien we Basje van de Plus. Ik zie de prins van vorig jaar en de adjudant van vorig jaar zien we ook staan. Er wordt flink met lekker eten gesmeten. En de kinderen zien al gretig alle snoepjes om het rapen. Kijk. Allemaal lekkere soepjes. Die wordt flink geraapt, hé. Zeker alle carnaval. Prachtige wagen voor het prachtige prinsen trio van Kessel van 2026. Die worden nog altijd flink met soepjes gevangen en gepakt door alle kids. Ja, en dit was terug de optocht in Kessel van 2026. 38 startnummers. De rol blijft nog even lekker groeien met het snoepjes de rest van de optocht. En hebben schoenen vast te loven allemaal. Haaien!